Het lijkt heel boetelijk, maar de aanleiding is tegen serieus. Pesterij had de aanroende tijd al tas zelfmoord laten en squallen matte er wat aan doen. En dat griep mij wel heel prot aan. Ja, en zo'n idee ontstaat en je gaat er maar aan de gang. Dus ik denk dat we ongeveer, haast 3 jaar bezig binnen dat stukje te ontwikkelen. Van hoe kun je dat uiteindelijk in het vet zetten? En zij is het eigenlijk aan. De psychologie van een keppel. Er is een leider, er binnen maairenners en er is een popie. Dus vergeleken met je klasse, je hebben iemand die heel populair is, die hoeft er niks meer rond te doen. Hij rent een beetje populair. En er is een underdog. Ziekje is iemand die het helemaal alleen nog staat. Die. Juist. Snap je een beetje hoe je hem klas uiteindelijk in elkaar zit? Want dat is precies zo. Hij staat gewoon in alle ontspanning daar en hij accepteert dat hij gewoon leeg in een rang staat. Maar hij is even belangrijk als de leider. De Indianen wisten dat al. En ook dat je zelfvertrouwen opbouwen kan het toch hinders. En ho. Wauw. Wauw. Heeft het jouw dochter geholpen? Zeker. Die is dus een stuk sterker geworden. Zij is nou net langer de leegste in een rangorde. Zij zit nou gewoon in de middenmoot. Zij helpt BNC's met het pesten worden. Ik vond het eerst heel spannend, maar daarna de hinders jouw je kracht. De hinders jouw die kracht. Ja, dat vind ik wel. Je wist eerst een beetje onzeker. Ja. En dan denk je van nou, je kent zo'n groot hinder aan, dus dan zit het wel goed. Ja. En wat heeft er nou van leerd? Nou, als je je koord laat ik het dragen. Je negeert de hinders. Je hem correct of bizet er net. En dan merk je hem ook dat je lichaamstaal goed genoeg is voor de hinders om niks weer om te doen. Want je hem door de hinders ik niks. En zo werkt het dus ik weer in de klas. Door je elkaar niks, hoe je hem net met elkaar te bemoeien, zullen ouders ik niks weer om doen.